Hoi, welkom bij een nieuwe Dede de Moestuin. Mijn naam is Dede en dit is... Wij hebben vandaag de aardappelen uitgepoot en in deze video willen we jullie laten zien hoe we dat hebben gedaan. En met de poten aardappeltjes die we over hebben, gaan we straks naar huis en die gaan we thuis uitplanten in een pot. En dat gaan we jullie ook laten zien. Het wordt echt super lekker weer vandaag, dus wij gaan onze eerste volledige dag op de moestuin doorbrengen. We gaan daar opruimen en lekker de aardappels uitpoten. Ik ben hier nu even in mijn zolderkamer, want ik zei het in mijn vorige video al. De aardappels staan hier al een tijdje op het rek en ik heb mijn aardappels voor laten kiemen. En zoals je kunt zien hebben ze al allemaal mooie kiempjes. En het voordeel is dat je ze een klein voorsprongetje geeft qua groei. Een ander voordeel is dat je kunt selecteren. Want ik heb hier bijvoorbeeld een aantal aardappels die niet zo goed voorkiemen. Dus die gaan we niet gebruiken. Die blijven lekker thuis. Die gaan we niet in de grond steken. En degene die meerdere kiempjes hebben, ongeveer 2 à 3 kiemen per pootaardappel, die gaan we in de grond steken. Ik heb dit jaar de rozenval aardappelen. Die heb ik eigenlijk ieder jaar. Een kleine hoeveelheid aan rozenval aardappelen vinden we lekker om te roosteren in de oven. De rozenval is een vroege aardappel. En die moet ongeveer 90 tot 100 dagen in de grond zitten. Daarnaast heb ik van de groenteboer een rode kriel. We vonden hem heel erg lekker. Dus ik heb een aantal aardappelen bewaard om uit te poten. Daarvan weet ik verder niet hoe lang die in de grond moet. Dus dat wordt een verrassing. Moeten we straks gewoon een beetje graven rond de planten. En dan heb ik nog de doré. De doré is ook een vroege aardappel. En ik heb de agria. En de agria is juist weer een late aardappel. Die ga ik dus een ander plekje geven. Want vorig jaar ging het een beetje mis. Toen hadden we alles in één keer geoogst. Sommige dingen te laat, sommige dingen te vroeg. Dus dit jaar krijgt de agria een ander plekje. Zodat ik weet, die hoef ik pas over 140 dagen te oogsten. Ik ga mijn aardappeltjes inpakken. En dan gaan we lekker naar de tuin. Ga mee? En op de tuin aangekomen kunnen we gelijk aan de slag. Want zoals je kunt zien, er staan hier heel veel doorgeschoten koolplanten. Die moeten er allemaal uit, want daar ga ik de aardappelen poten. En ook de oude stelen van de koolplanten van vorig jaar gaan eruit. Het wortelgestel is voor het grootste gedeelte verteerd in de grond, dus dat is mooi. Maar die stengels die gaan niet meer verteren, dus die gaan richting de composthoop verhuizen. En dan hebben we weer een aardige mooie hoeveelheid om op de composthoop te smijten. Kunnen we weer een mooie compost van maken. Iets wat ik hier in bed een beetje over zat te twijfelen. Er staan nog 4 hele mooie spitskoolplantjes die mooie kropjes aan het maken zijn. Maar die op het moment dus helemaal vol zitten met slakken. Dus die ben ik hier aan het uithalen. Ik twijfelde om ze weg te halen of ze te laten staan. Ik heb ervoor gekozen om ze te laten staan. Ik denk dat we over een paar weken een paar mooie kropjes spitskool daaruit kunnen oogsten. En dan hebben we gewoon nog wat extra oogst uit dit bed. En dan kan de andere kant van het bed ook opgeruimd worden. Zoals je op de achtergrond kunt zien. Er staan behoorlijk wat doorgeschoten planten. En we hebben dus echt heel veel met z'n vieren kunnen doen. We hebben de hele grote tuin onkruidvrij. Aardappelen in de grond. Hier en daar ook nog wat gezaaid. Dus dat was gewoon echt een super fijne dag om op de moestuin bezig te zijn. En heel fijn dat we zo vroeg in het jaar al een soort van start klaar zijn. Want echt de hele tuin is opgeruimd. En dat zijn dan echt de dagen dat ik met zo'n tevreden gevoel naar huis ga. Als ik dan de tuin afga, dat ik denk, yes, we hebben het weer geflikt. Ook al leek het niet mogelijk toen we aankwamen. De bloemen van koolplanten zijn eetbaar en je kan ze zelf eten. In dit geval oogst ik ze voor onze kwartels, want die zijn dol op bloesem. Dus die kunnen hier nog van mee profiteren. Er zijn uiteindelijk nog 2 30 liter emmers aan compost opgegaan. Ik gebruik heel veel compost om voedingsstoffen aan te vullen. Daarnaast maak ik zelf smeerwortelgier en brandnetelgier. En ik gebruik bokashi en het vocht uit de bokashi emmer om voedingsstoffen aan te vullen op de tuin. Dus ja, hier doe ik simpelweg de compost verspreiden over het bed. Zodat er weer een nieuwe laag voedingsstoffen beschikbaar is. En iets wat ik vergeten ben om te filmen is dat er ook nog oesterzwammen substraat over is gegaan. Er zit hier een bedrijf in de buurt die kweekt oesterzwammen zowel op stro als op koffieprut. En 1 keer in de zoveel tijd kunnen we daar een partij gratis ophalen. Dus ook een ideale bemesting voor je moestuin. En degene op stro doen het ook heel erg goed als mulchlaag. En als we dan al die voorbereidingen hebben gedaan, dan kunnen we eindelijk de aardappels gaan uitpoten. De eerste had ik achter die koolplant gepoot. Dus nou ja, we doen even hier een stukje verderop. Wat ik eigenlijk doe, is ik maak een gat van, wat zal het zijn, 10, 15 centimeter diep. En ik plant mijn aardappelen in een soort van kruispatroon.
En ik hou ongeveer mijn schepje aan als afstand tussen de aardappels. Dat doe ik tot nu toe ieder jaar. Een andere manier om het te doen is door een gul te maken en om je aardappels in de grond neer te leggen. En dan vervolgens de gul dicht te gooien. Wij moestuineren in de verhoogde bakken. Dus wij doen niet aan aarde of iets. Hier gaat straks een dikke laag stro op. Die ik binnenkort nog een keer ga aanvullen. En dat is wat wij doen voor de rest van het seizoen. En daar is mijn favoriete hulp. Dus wij gaan even lekker in de versnelling aan de slag. En dan hebben we hier ons aardappelbed helemaal klaar voor dit jaar. Samen met de spitskolen. Mochten de spitskolen in de weg komen te staan, dan haal ik ze alsnog weg. Maar ik denk dat we het nog wel redden om deze te kunnen oogsten voordat ze echt de aardappelen in de weg gaan zitten. Ik had het idee om dit gelijk te doen nadat we thuis kwamen, maar mijn rug wilde even niet meer. Dus we zijn een paar dagen verder. Het is inmiddels ook iets kouder, maar nog steeds wel mooi weer. Heb je geen grote moestuin en wil je toch aardappels kweken, dan kun je dat doen in bakken. Ik heb hier een vrij hoge, vrij brede bak. Die heb ik gevuld met potgrond en daar heb ik compost doorheen gemengd. Potgrond houdt wat beter het vocht vast en compost zorgt weer voor voedingsstoffen in je bodem. En aardappels hebben wel wat voedingsstoffen nodig. Ik heb 2 best wel grote aardappels en die ga ik hier inplanten. Dan ga ik jullie iets dichterbij houden. Oké, dan maar weer precies hetzelfde. Met de kiempjes omhoog. Lekker afdekken. Hier hebben we net 1 kiempje verloren. Jammer, maar helaas. En dan gaat de volgende. En die maken we dicht. Zoals je kunt zien, ik heb hier best nog wel wat ruimte overgehouden. En dat heeft een reden. Op het moment dat je aardappelen onder de grond gaan groeien, dan drukken ze naar boven. Dus dan kan het zijn dat de aardappelen aan het oppervlak van je pot komen te liggen. En dan kunnen je aardappels groen kleuren. En dan zijn je aardappels niet meer eetbaar. Dus dat wil je voorkomen. Op het moment dat je aardappelplanten gaan groeien, dan kun je dit nog verder afdekken met aarde of compost. Dat zorgt er gelijk weer voor dat je weer wat extra voedingsstoffen in je pot brengt. En dan kunnen je aardappelen niet boven de grond gaan groeien. Je kunt het ook afdekken met een laag stro. Dat zorgt er weer voor dat je makkelijker vocht vasthoudt in je potten. En het stro composteert op den duur, wat ook weer zorgt voor voedingsstoffen. Super leuk om een keertje uit te proberen met kinderen. Want aardappels opgraven is echt een soort van schatgraven voor kinderen. Het is echt super leuk om te doen. Dat was hem dan alweer voor deze video. We willen jullie heel erg bedanken voor het kijken. Vond je deze video leuk? Geef ons dan even een duimpje omhoog. Wil je meer van ons zien? Abonneer dan even op mijn kanaal. Ik wens je voor nu een hele mooie en een hele fijne dag. En tot de volgende video. Doei doei!